dames en heren. Daar komt het hoogtepunt van de avond. Daar gaat alles uit. Maar nee hoor. Lieve mensen, een aantal maanden terug heb ik de voorzittersraden van Rotterdam hartig overgenomen. Rob wil meer van zijn vrije tijd genieten. Maar volgens mij heeft hij naar zijn pensioneren al wat druk op gekregen. Het voorzitterschap brengt zo een aantal taken met zich mee. Leuke en minder. Vanavond is er sprake van een zeer leuke. Aan het spreekgestalte te zien wordt het een plechtig moment. Ja, want wij gaan nu iemand eens extra in het zonnetje zetten. Iemand die zich al 40 jaar inzet voor de toneelvereniging. Naast het spelen van diverse rollen, waar ik er zo een aantal van zal opnoemen, u weet overigens nu al wat het een zij is, we zijn nooit te beroemd om iets anders te doen voor de vereniging. Zelfs schoonmaken. 40 jaar lang, hoe hou je het uit? Ik zal een aantal stukken opnoemen waarin zij een rol had. Haar eerste rol was Jos in Dingen van de Dag. Verder speelde ze onder andere in Poespas, Zwart School, Witte Lammetjes, Het Hing in de Lucht, Bonbons in Luxe Verpakking, Tot Wederdienst Bereid, Fiets zonder Wielen, Boevenbond en Rode Lampjes. Maar het laatste stuk waarin ze speelde, staat mij nog het best in mijn geheugen gegrift. Niet alleen omdat dit nog zo kort geleden is, dat was namelijk in november, nee, want ik zie haar nog opkomen uit de stoel. Even een paar keer opveren, afzetten en voetjes en hupsen even zijn steen omhoog. En dat is het. De meeste van u zullen wel weten over wie we het hebben. En daarom vraag ik haar nu om hier op het toneel te komen om haar een hartelijk applaus te geven. Agathe Fendrik. Een oorkonde die kan je in je slaapkamer ophangen.